De komende 30 minuten, die zijn voor Julia Noordegraaf. Julia zit hier al naast mij en die wil ik alvast uitnodigen om achter het spreekstoel te plaats te nemen. En dan introduceer ik haar graag even door te melden dat zij hoogleraar is, digitaal erfgoed, aan de faculteit der geesteswetenschappen van de Universiteit van Amsterdam. Zij leidt een onderzoeksprogramma en het lab Creatief Amsterdam, CREATE, waarin de geschiedenis van stedelijke creativiteit bestudeerd wordt met behulp van digitale bronnen en methoden. Het onderzoek van haar richt zich op het behoud en hergebruik van audiovisueel en digitaal cultureel erfgoed, met name in geesteswetenschappelijk onderzoek. Julia coördineert momenteel de realisatie van Amsterdam Time Machine. Dus daar kunnen wij nog wat van leren, denk ik, dadelijk. En niet helemaal onbelangrijk, dat zult u straks ook aan het, meer aan het einde van dit congres zien. Zij is vicepresident van de Europese Time Machine Organization, die als doel heeft een simulator te bouwen van 5000 jaar Europese geschiedenis. Nou, een hele mond vol en een hele lange periode. Ik ben benieuwd of het woord corona in 5000 jaar geschiedenis misschien ook nog terugkomt, of dat het slechts een ademzuchtje is in die hele lange periode. De vloer is voor u. Het is de droom van eigenlijk iedereen. Het kunnen reizen door de tijd. Terug kunnen gaan in het verleden. Zoals professor Barrabas in Suske en Wiske met zijn teletijdmachine op één knop drukte en dan werd je getransporteerd naar het verleden. En dan niet alleen dat, maar ook dat je in dat verleden kunt rondlopen alsof het echt is. In zo'n prachtige virtuele reconstructie, zoals hier gemaakt door het Stadsarchief Amsterdam, van de aanleg van de grachtengordel in de 17e eeuw. En dan natuurlijk nog meer, zo'n model, zo'n virtuele reconstructie, helemaal gevuld met allerlei gegevens die we hebben, al dat erfgoed dat we hebben over de geschiedenis en ontwikkeling van die stad. En dat gekoppeld aan al die locaties waar ze betrekking op hebben. Dat is een echte droom, dat we dat mogelijk maken en dat je dus in je eigen straat kunt rondlopen, maar bijvoorbeeld ook het huis van een kunstenaar in de 16e eeuw zou kunnen bezoeken. Zoals deze reconstructie die gemaakt is door twee collega's van mij bij de UvA Kunstgeschiedenis, van het woonhuis en de winkel van de kunstenaar Dirk Barendszoon. Dat de realisatie van zo'n prachtige virtuele reconstructie, zo'n virtuele wereld, niet alleen van nu, maar ook terug in de tijd, dat is het doel van het Time Machine project. Dat is wat we mogelijk willen maken. En dat is niet alleen leuk voor burgers om kennis te maken met erfgoed of voor bij tentoonstellingen. Het is ook heel nuttig om ons erfgoed op nieuwe manier bij de burgers te kunnen brengen. We kunnen het namelijk, als we de time machine hebben, kunnen we het erfgoed koppelen aan de plaatsen en de gebeurtenissen, de personen die van belang zijn voor elk individuele burger. Zoals bijvoorbeeld in het Oorlog in mijn buurt project, dat door heel Nederland inmiddels plaatsvindt, met basisscholieren die interviews houden met mensen die in de Tweede Wereldoorlog in de buurt van hun school woonden. Ze hebben ook projecten over het slavernijverleden, het koloniale verleden. Een prachtig voorbeeld van hoe geschiedenis weer tastbaar en invoelbaar wordt voor de burgers van de toekomst. Je kunt je voorstellen dat als je die time machine straks hebt, dat die leerlingen zich eerst kunnen oriënteren in hoe die straat van hun school eruit zag in de Tweede Wereldoorlog. En allerlei documentatie daaromheen kunnen betrekken die hen dan voorbereidt op zo'n interview zelf. Een prachtig voorbeeld van hoe digitaal erfgoed ondersteunend kan werken bij echte overdracht, live fysieke overdracht van de geschiedenis. Maar ook is het relevant voor de hedendaagse vraagstukken waar de steden mee worstelen. Het biedt namelijk toegang tot een enorme informatiebron, het lange termijn geheugen van de gemeente. Dus zoals u weet hebben we in Amsterdam wat problemen met onze bruggen en kades. Zoals hier bij het UvA aan de Grimburgwal. Dat is echt het gebouw naast het mijne, naast mijn kantoor. Dus ook mijn gebouw werd geëvacueerd op dat moment. Nou, al voordat dit gebeurde hadden wij het ingenieursbureau van de gemeente op bezoek.
Want die willen graag een time machine hebben als centraal toegangspunt voor al hun historische informatie over de bouw en het beheer van die bruggen en kaders in Amsterdam. Want dat ligt in allerlei verschillende archieven, dat is nog niet allemaal digitaal beschikbaar. En bovendien is het niet gekoppeld aan de locatie waar het om gaat. Zelfs iemand was er van het project Amsterdam Ondergronds. Die is in kaart aan het brengen wat er allemaal in de Amsterdamse bodem zit. Zodat als je ergens gaat graven om kabels aan te leggen, dat je weet wat je tegenkomt en kosten bespaart. Dat je niet allerlei lastige dingen treft. Ja, die zei, ik wil eigenlijk een ondergrondse 3D time machine van Amsterdam. Het is een prachtig voorbeeld voor hoe ook het onderhoud van de stad duurzaam toekomstbestendig maken ondersteund kan worden. Ik zal eerst iets vertellen over wat wij in Amsterdam allemaal hebben gedaan tot nu toe om deze droom mogelijk te maken. Voordat ik straks iets zeg over hoe we dat op Europese schaal doen. De Amsterdam Time Machine wordt gerealiseerd door een heel consortium van partners, dat ook steeds nog groeiende is. Die aan de ene kant komen die uit de hoek van het wetenschappelijk onderzoek, in de linkerrode, rond de rode cirkel. De erfgoedsector natuurlijk, aan de rechterkant de gemeente zelf, ook de NGO's, stichtingen zoals In Mijn Buurt. En de mensen uit de creatieve industrie, bedrijven. Ondernemers die potentie zien in het ontwikkelen van allerlei technieken en tooling voor deze toepassing. En een mooi voorbeeld is het werk van de stichting Adamnet, waar Ivo Zandhuis uitvoering aan heeft gegeven, die u later zult horen. En dat is eigenlijk ook waar het begint, of de basis. Namelijk een geografische data-infrastructuur voor de stad. Want kennen we Google Maps, maar je wilt eigenlijk dat Google Maps terug kunnen laten gaan in de tijd, zodat je één punt in de stad, één locatie, dat je die gelijk houdt, want het adres kan bijvoorbeeld veranderen, de huizen die daar staan kunnen veranderen, maar dat je zorgt dat je één identificatiecode hebt voor elk locatiepunt in zo'n stad en dat die door de tijd heen gelijk blijven en als basis voor je data kunnen dienen. En daar is een begin mee gemaakt door het team van de Frieske Academie, inmiddels Humanities Cluster van de KNAW. En die hebben gewerkt aan het kadaster van 1832, omdat dat zo mooi beschikbaar is. Tot en met begin 20e eeuw. Recent hebben ze dat uitgebreid tot 1948. En we zijn nu ook bezig om het terug in de tijd voor de 17e en 18e eeuwse Amsterdam te realiseren. En dit wordt allemaal ontwikkeld als open dataset. Dus iedereen die daar iets mee wil, kan die data gewoon gebruiken en zijn eigen toepassing ermee maken. Zijn eigen kaart, zijn eigen visualisaties. Hetzelfde doen we voor de 3D-reconstructie van de stad. We hebben een experimentje gedaan om met automatische middelen, dus City Engine software, om op basis van gegevens die we hebben over de oppervlakte van percelen en de hoogte oppervlakte van de percelen en de hoogte van de gebouwen, om daar automatisch een schetsmodel te maken van in dit geval 16e eeuws Amsterdam. En dat is eigenlijk best veelbelovend. Google heeft ook net een nieuw tool ontwikkeld waarbij je dit in principe met hele simpele middelen mogelijk kunt maken. En dat sluit aan op het 3D-model, het basismodel dat de gemeente Amsterdam ook recent heeft gelanceerd. Want waarbij zij dachten, ja, alle projectontwikkelaars maken elke keer weer nieuwe 3D-modellen van buurten en stukjes van de stad om te zien hoe een nieuw project uitpakt. Laten wij nou een basismodel maken en dan kan iedereen dat gebruiken die het ergens voor nodig heeft. Nou, en wij willen natuurlijk de historische 3D-modellen daaraan koppelen, zodat je dat echte tijdreizen mogelijk maakt. Nou, dat is allemaal mooi, dat is de kapstok noem ik het altijd. Maar het echte goud
zijn natuurlijk de onderliggende data. Want ja, die geven het vlees op de botten, zal ik maar zeggen. Dat is wat je wil weten. We zijn ook bezig om alle data die er over Amsterdam al digitaal beschikbaar zijn, om die als linkdata aan elkaar te koppelen. En dat zijn data uit hele verschillende hoeken van Wikipedia, dus eigenlijk crowdsourced data, maar ook onderzoeksdatasets die uit onderzoeksprojecten zijn samengesteld. En natuurlijk de erfgoeddata, zoals die van de Amsterdamse erfgoedbibliotheek in het Adamlink-project zijn verwerkt. En het mooie van dat linken is dat je dus straks op onderwerp kunt zoeken door al die verschillende datasets heen. Dat is de gedachte. Nou, wat kan je daar dan mee? In het Adamlink-project zijn, onder andere met de HVA-studenten ook, een aantal prototypes gemaakt van toepassingen, van applicaties, apps. En een van die apps is de straatbeelden-app. Die vind ik zelf heel mooi, omdat het zo goed de potentie laat zien. Er is een app en daar kun je dan je eigen, daar kan je straten opzoeken. Bijvoorbeeld je eigen straat, want dat is wat iedereen natuurlijk meteen doet. Nou, ik woon op de Geuzenkade in Amsterdam en als ik die dan opzoek, dan krijg ik een uniek identificatienummer voor mijn straat. Dat is het blauwe streepje, zeg maar. En dan krijg ik alle afbeeldingen die er in de Amsterdamse bibliotheken beschikbaar zijn van mijn straat. En het leuke is dat mijn appartementengebouw is gebouwd op de plek van een oude bioscoop, de Halle, het Halletheater. En wat ik extra leuk vind, omdat ik zelf onderzoek doe naar de geschiedenis van films- en bioscoopcultuur in Amsterdam. En wat ik straks wil doen, en nu speel ik een beetje vals, want dit is een model van een bioscoop dat we hebben gemaakt op de Nieuwe Dijk. Wat ik wil kunnen doen is natuurlijk straks dat Halletheater ingaan en daar dan een film gaan kijken die er bijvoorbeeld in de jaren 30 speelde, zoals Charlie Chaplin's Modern Times. Nou, dat laat zien wat je straks als voor toepassingen kunt bedenken die voor eigenlijk heel veel mensen die willen weten wie ze zijn en waar ze vandaan komen en waar ze thuis horen van belang zijn. Maar we zien ook heel veel mogelijkheden in het historisch onderzoek. We kunnen heel anders onderzoek gaan doen dan voorheen. Dat proberen we momenteel uit in dit project, Virtual Interiors as Interfaces for Big Historical Data noemen we het, waarin we een onderzoek doen naar een specifiek thema, namelijk de productie en consumptie van kunst en cultuur. En daarvoor kijken we wat de productie betreft naar de plaatsen in Amsterdam waar kunstenaars hun werk maakten. En dat is het project van de promovenda Wei-Xuan Li. En wat zo interessant is, zij werkt ook bijvoorbeeld met netwerkanalyses en laat zien dat je relaties tussen schilders heel anders gaat bekijken als je ze vanuit zo'n ruimtelijk perspectief ziet. En een van de dingen, dit is een wat andere benadering waarbij ze, dus hier zie je de kracht van de onderliggende data. Hierbij heeft ze schilders aan elkaar gekoppeld op onderwerp dat ze schilderden. En vanuit de kunstgeschiedenis kijk je altijd heel gauw vanuit stijlverwantschap. En zij heeft het dus benaderd vanuit wat er afgebeeld werd. En dan zie je ineens relaties tussen schilders die je normaal nooit zou leggen. Dus dat is de kracht van zo'n datagedreven onderzoek. Nou, voor de consumptiekant, van waar kwamen al die schilderijen en al die culturele objecten dan terecht, kijken we bij de Amsterdammers binnen. Het Stadsarchief heeft het project Alle Amsterdamse Akten om de kilometers aan notariële akten te ontsluiten. En daarvoor maken ze gebruik van software die ook in het Europese Time Machine Consortium, daar zitten leden die dit hebben gemaakt, het Transcribus Tool, die automatisch regels herkent en dan getraind kan worden op het lezen van bijvoorbeeld 18e-eeuwse handschriften. En daar dan automatisch computerleesbare tekst van maakt. Nou, wij koppelen dat soort data in die boedelinventarissen, die dus als iemand overleed werd, een notaris kwam langs om die boedel te inventariseren.
Daar staan allemaal beschrijvingen van kunstwerken, maar ook globes en wereldkaart staat hier. Die in die huizen staan en vaak ook per ruimte genoemd. En dat biedt ons een prachtig inkijkje in hoe die objecten dan in de context van een woonhuis of bijvoorbeeld het atelier van een kunstenaar of van een kunsthandelaar, hoe die ruimte functioneel werd gebruikt. En dat doen we dan in het bijzonder in het woonhuis. Dit is het woonhuis van Pieter de Graaf, die met een bikker getrouwd was, elitefamilie in Amsterdam. Daar heeft de postdoc een 3D-model van gemaakt en dan ook precies de objecten teruggeplaatst in dat interieur. Met natuurlijk allerlei achterliggende brondata beschikbaar gemaakt. Nou, je kunt je voorstellen, als we dat straks koppelen aan die geo-infrastructuur, al die informatie uit die kilometers boedelarchief, kunnen we gewoon binnenkijken 400 jaar geleden bij de gewone Amsterdammers. Wie had er allemaal porselein in huis? Dus je kan vanaf de aanvoer van het porselein in de haven tot de plekken waar het verkocht werd, tot de plekken waar het in huis belandde. Je kan het combineren met archeologische vondsten. Al die data samen geven dus een enorm rijk blik op culturele consumptie. Nou, die Amsterdam Time Machine is één van 22 bestaande time machines. En vandaag komt daar een 23e alweer bij. Dat geeft denk ik aan de ene kant aan hoe, ik heb het wel eens een sticky concept genoemd. Het is iets wat heel erg tot de verbeelding spreekt en een enorme synergie geeft in de alle initiatieven die er al zijn geweest om digitaal erfgoed. Maar het geeft ook aan dat het heel goed aansluit bij wat lokale gemeenten zien als de kracht van digitaal erfgoed. Nou, wat gaan we daar doen? Eigenlijk een infrastructuur bieden voor toegang geeft tot de big data van het verleden. En inmiddels hebben we meer dan 600 partners uit wetenschap, bedrijfsleven, erfgoed en de publieke sector. Zijn allemaal lid geworden van de Time Machine Organization en bundelen hun krachten om dit mogelijk te maken. Nou, zoals ik al zei, het gaat om die kilometers archiefmateriaal. Dit is het archief in Venetië van de Venice Time Machine team in Lausanne. En wat we dan doen, slimme technologieën ontwikkelen voor snel digitaliseren en goedkoop digitaliseren. Daar dan natuurlijk transcripties van maken, wat ik zei, inhoud eruit halen. Dan de personen, plaatsen, objecten, gebeurtenissen identificeren en aan elkaar knopen. En wat je dan uiteindelijk mogelijk maakt, is dat je kunt zoeken op een naam van een persoon bijvoorbeeld, zoals in dit voorbeeld. Dan zeg je, oh, ik wil die Battista Onani. En in welke documenten komt die voor? Welke plaatsen worden er in zo'n document genoemd? En welke andere personen worden daar genoemd? Dus zo ontstaat een heel netwerk van aan elkaar geknoopte informatie. En dat is eigenlijk stap A en B, digitaliseren en dan het bestaande digitaal erfgoed nemen door digitalisering op te schalen, het volume van beschikbare informatie vergroten. En de laatste stap, en dat is waar het echt science fiction wordt, is dat we ook allerlei simulatietechnieken willen gebruiken om te zeggen, nou, dit hebben we niet, maar als we kijken naar wat we wel hebben, kunnen we redelijkerwijs verwachten dat welke ontbrekende informatie kunnen we dan invullen? Daar kunnen we simulaties van maken. Nou, en we hebben een Coordination and Support Action financiering gehad in 2019-2020 van de Europese Commissie. En toen hebben we ons gezamenlijke roadmap voor de komende 10 jaar geschreven. Dus het is allemaal nog heel erg ook in ontwikkeling. En het plan is globaal. Nou, aan de linkerkant is wat ik net vertelde. Het digitaliseren en samenbrengen van al die informatie. En voor de iets verdere toekomst zit het hele aspect van simulatie. Hoe kunnen we zowel in allerlei dimensies dat erfgoed benutten om nog meer te weten. En uiteindelijk willen we dus toe
naar zo'n digital twin van de huidige wereld, wordt het vaak genoemd in de smart cities hoek. Waarbij dus een virtuele reconstructie met de onderliggende data, maar die dan ook terug in de tijd. Dus we bouwen eigenlijk een soort spiegelwereld, de mirror world, waarbij al die, elke plaats is verbonden met de unieke bronnen die we daarover hebben. En ik noemde al educatie en onderzoek, maar ook het nemen van beslissingen of het opnieuw creëren. De creatieve industrie is hier ook erg in geïnteresseerd. We hebben een samenwerking nu met de VPRO en omroepen uit de VRT en de Zwitserse publieke omroep, om te kijken wat zij als programmamakers kunnen met de schat aan data die we verzamelen. Nou, het is een ingewikkeld plaatje. Waar het om gaat is dat het in het begin, wat ik zei, er moet nog heel veel onderzocht en ontwikkeld worden. Dat is eigenlijk het centrum. We moeten heel erg nadenken van, wat kunnen we nou allemaal, wat hebben we nodig om dat slim digitaliseren en het extraheren van die informatie mogelijk te maken. En belangrijke partners daarbij zijn aan de rechtsbovenkant de bestaande netwerken en projecten zoals Europeana, maar ook de onderzoeksinfrastructuren in Europa. Want die hebben al heel veel ervaring waar wij op kunnen voortbouwen. En die zijn ook partners in het project. Dan hebben we natuurlijk allerlei vormen van hergebruik voor ogen. En heel belangrijk, linksonder, de local time machines, de gemeente zelf, de erfgoeddiensten, maar ook alle andere gemeentelijke partners, de kennispartners, de bedrijfsleven. Dat zijn een soort van de microcosmossen waar het allemaal, waar de echte energie zit en de toepassing ook kan plaatsvinden. Nou, in het kort dus, de Time Machine project is een internationale samenwerking. We richten ons op maar liefst 5000 jaar Europese geschiedenis. Het gaat om het digitaliseren van miljoenen historische documenten, schilderijen en monumenten. We bouwen de grootste computersimulatie ooit. Dit is een grote ambitie. En we leveren een openbaar toegankelijke bron op van informatie, waar iedereen zelf ook aan kan bijdragen en weer nieuwe dingen mee kan maken. Nou, we verwachten dat we daar echt andere inzichten krijgen in wetenschap, onderzoek, cultuur, media en beleid. En dat we daarmee dus ook onze historische data en erfgoed nieuwe relevantie geven. Dat we geschiedenis contextualiseren door geavanceerde AI. Die nieuwe kunstmatige intelligentie, die benutten we om geschiedenis, historische objecten een veel bredere context te geven. En daarmee moderniseren we ook de toegang tot ons cultureel erfgoed. Nou, nieuwe leden zijn altijd welkom. Vandaag hebben we een feestelijk moment om het Den Bosch Time Machine Consortium te verwelkomen. Dus dat is prachtig. Het is denk ik een hele inspirerende, sterke club in Europa die dit de komende jaren mogelijk wil maken. Dat was mijn verhaal. Volg ons en ik zie uw vragen graag straks tegemoet. We gaan na de derde spreker wat vragen stellen, maar we hebben nog even de tijd, dus dat geeft me ook de gelegenheid om toch even te kijken van, komt er iets binnen? En ja, we wonen in Nederland, dus ik vind het wel heel erg mooi om die ook even voor te leggen. Hoe zorgen we ervoor dat de gegevens van ons publiek op een goede manier gebruikt worden? Of zelfs niet misbruikt worden? Bijvoorbeeld desinformatie of complottheorieën. Ja. Is hier iets zinnigs over te zeggen? Nou, ik denk dat ik hoorde iemand in het debat hierover zeggen van technologie is agnostisch. Dus elke techniek die je ontwikkelt kan voor iets goeds en voor iets kwaads worden gebruikt. Dat geldt ook voor deze data. Wat nog wel een vraagstuk is dat mij ook persoonlijk heel erg interesseert. Ik denk dat die time machine het beste werkt als mensen ook zelf kunnen bijdragen. Dat vind ik als hoogleraar digitaal erfgoed echt ook de innovatie voor het erfgoedveld zelf. Dat we niet alleen maar een zendermodel hebben van dit is ons erfgoed en dit is wat wij erover weten.
Maar dat mensen ook kunnen zeggen, oh, dat is interessant. Mijn oma had dat thuis staan en daar deden we dit en dat mee. Dus de verhalen van ja, de gebruikers, dat je die ook kwijt kunt in zo'n omgeving. Maar een belangrijke onderzoeksvraag daarbij is, van ja, waar laat je die data en hoe zorg je dan inderdaad dat er nog een onderscheid blijft tussen de expertise van de mensen die daar heel hard op gestudeerd hebben en heel veel onderzoek naar hebben gedaan. En mensen die ja, meer getuigenverhaal of een impressie geven van het gebruik. Nog los van mensen die pertinente onwaarheden kwijt willen. Daar moet je goed over nadenken. En daar moeten we dus ook nog onderzoek naar doen. Hoe geef je dat op een goede manier vorm? Hoe richt je dat in zodat het zinvol is en werkt? Maar dat vind ik niet de reden om het niet te doen. Want mensen hebben zo... Je ziet dat identiteit is zo'n groot vraagstuk. Hè? Denk ook aan de Black Lives Matter-beweging. De hele discussies die er zijn in de maatschappij. Mensen willen heel graag weten... Wie ben ik? Waar kom ik vandaan? Zie ik mezelf terug? En daar moeten we als samenleving iets mee. En ik denk dat misbruik, die conspiracy-ideeën... Daar kun je alleen maar op reageren door daar je eigen verhaal tegenover te zeggen en te hopen dat mensen daar ontvankelijk voor zijn. Maar ik vind dat geen reden om de informatiebronnen dicht te houden. Ja. Dat lijkt me niet. Vindt u het wel een taak voor de Time Machine, het Europees gebied? Ik zie hier staan, die samenhang even met de vorige vraag. Bieden we de data aan in een betekenisvolle context of keeperen we het gewoon op internet? Het geeft een beetje de angst aan van, ja, het wordt een soort Wikipedia, maar doen we wat. Nou, het interessante, dat Wikipedia is het prachtigste voorbeeld van dat het vertrouwen dat ik heb in de zelfreinigende kracht van samenlevingen. Wikipedia was heel veel kritiek op in het begin, hè, met name natuurlijk vanuit mensen die ja, de encyclopedieën gewend waren. Maar wat je ziet is dat het nu eigenlijk een prima naslagwerk is voor heel veel dingen. En dat wat je zag optreden daar, was dat er een soort redactioneel systeem in werking trad, waarbij je de wijzigingen allemaal kunt bijhouden. Dus je ziet precies wanneer wat is veranderd. Mm-hmm. En daar kun je ook weer, dat kan dan ook weer terug veranderd worden. En als er dus van die zogenaamde redactieoorlogen ontstaan, dan gooien ze de boel op slot. Dus er is toch in de loop der tijd een soort redactie ontstaan binnen Wikipedia, die dit soort uitwassen blokkeert. Dus ik denk dat we dat vertrouwen moeten hebben. Ja. Nou, dan pakken we er nog eentje. En dat gaat meer over de toegankelijkheid voor het grote publiek. Deze vraag is eerder opgehaald en is gesteld. Als je die verschillende tijdsmachines hebt, en je koppelt ze misschien ook nog aan elkaar. In hoeverre is het op metaniveau of echt op publieksniveau dat je er ook echt iets aan hebt als consument? Op dit moment hangt het nog een beetje op dat metaniveau, waardoor je als gebruiker misschien wat moeilijker mee om kunt gaan. Ja, maar je kunt wel waar we tegenaan lopen is dat je kunt al dingen maken. Ik heb daar wat voorbeelden van laten zien. Maar wil je die echt op een duurzame manier stabiel toegankelijk maken voor een heleboel mensen tegelijk? Ja, dat vergt natuurlijk wel wat organisatie in de eerste plaats. Van welke institutionele partner gaat zich daar dan verantwoordelijk voor voelen? En wie zijn er verantwoordelijk voor het onderhoud daarvan? En zorgen dat dat beschikbaar blijft, want dan moet je het echt beschikbaar houden. En dat vergt nog wel wat... doordenken en uitvinden en organiseren. Dus daar zijn we nu bijvoorbeeld mee bezig voor die geodata. Hè, om die te zorgen dat er... We hebben nu een redactie geformeerd. Daar zitten mensen in vanuit verschillende instituten. En die denken mee over hoe kunnen we die locatiepuntendata nou op een zo goed mogelijke manier aanbieden. Hoe zorgen we dat er nieuwere inzichten daarin verwerkt worden. Dus eigenlijk zoals je bij een redactie van een tijdschrift zou doen. Of van een... encyclopedie of zo, dat je zegt, ik hou het bij. En de KNAW heeft zich bereid verklaard om daar een goede duurzame oplossing voor te bieden, om het ook op een server te zetten en beschikbaar te houden. Maar ja, dat heb je nodig, zo'n organisatienetwerk. En dat is, ja,
We hebben eigenlijk gezegd, we gaan gewoon beginnen. Want als je dit allemaal vooraf wil uitdenken, dan kom je nooit nergens. Dus wij maken gewoon spannende dingen en dan ondertussen werken we aan die duurzame inbedding in... zodat mensen gewoon op timemachineamsterdam.nl het duurzaam tegen kunnen komen. Mooi, prachtig. Werd op de privacy nog niet tegengekomen? Ja, dat is natuurlijk wel een issue voor data van de 20e eeuw. Ja. ook als mensen gaan bijdragen moet je dat goed regelen natuurlijk. Dus ja, nogmaals, we hebben nog geen antwoord op alle vragen, maar dit is natuurlijk zeker een probleem. Er zijn ook allerlei... collecties die om privacy, ofwel interviewcollecties bijvoorbeeld, die om privacy redenen niet openbaar toegankelijk zijn. Of nou, bewegend beeld en geluid, ook allerlei copyright op. Maar zelfs daar hebben we in het onderzoek al gezien dat je bij ons Claria-project, hebben we al een toegang gemaakt tot de hele bewegend beeld en geluid collecties van beeld en geluid in Hilversum. Dus al het omroepmateriaal. Waarbij je dus als onderzoeker vanaf je eigen pc gewoon volledige programma's kunt terugkijken en luisteren en onderzoeken en annoteren. Nou, dat is dus een oplossing waarbij je wel een soort stickertje moet hebben van ik ben een onderzoeker. Ja. Maar dan krijg je wel toegang tot dat materiaal. Dus als je dat kunt regelen met de rechthebbenden, dan kun je dus ook zelfs met gevoelig materiaal werken. Okay. Het lijkt me echt een project waar nooit een finish in zicht is. Nee, ik zeg altijd, ik ben nu 48, ik kan zeker tot mijn pensioen, wat waarschijnlijk nog heel steeds langer gaat duren, maar ik kan hier de rest van mijn leven mee door.